أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gesproken over de wanorde ten tijde van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu en de expedities die daarentegen werden gezonden. In verband hiermee zijn de details van de opmars van Hazrat Khalid bin Walid naar Malik bin Nuwaira, die zich in Bota bevond, op de volgende manier opgetekend. Bota is de naam van een fontein in het gebied waar de Banu Asad woonden. Malik bin Nuwaira behoorde tot Yarbu, een tak van de stam van Banu Tamim. Hij reisde samen met zijn volk naar Medina in het 9e jaar na Hijra en aanvaardde de islam. Malik bin Nuwaira was een van de stamhoofden van zijn volk en werd gerekend tot de vooraanstaande, moedige en bekwame ruiters van Arabië. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrouwde hem de verantwoordelijkheid toe van het innen van de zakat van zijn volk en wees hem aan als de persoon om toezicht te houden op de zaken betreffende de zakat. Echter, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed en er een golf van afvalligheid en rebellie in Arabië ontstond, was hij ook een van degenen die zich van de islam afkeerden. Toen het nieuws van het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem bereikte, vierde hij dit met vreugde en geluk. De vrouwen van zijn huishouden brachten henna aan, speelden op de trommels en uitten hun immense vreugde en geluk. Bovendien doodden zij de moslims die tot hun stam behoorden, die geloofden in de verplichting van de zakat en die ook overtuigd waren van het zenden ervan naar het centrum van de moslims. Dat wil zeggen Medina. Men moet ook niet vergeten dat degenen die gestraft werden of waartegen strenge maatregelen werden genomen, degenen waren die probeerden de moslims schade toe te brengen. Het was niet alleen op grond van het feit dat zij afvalligen werden. Niettemin zijn de verdere bijzonderheden met betrekking tot hem de volgende. Enerzijds weigerde hij de zakat te betalen en gaf de ingezamelde zakat terug aan zijn volk. En anderzijds sloot hij zich aan bij de opstandige valse aanspraakmaker op het profeetschap, Sajjah, die met een enorm leger op weg was gegaan om een aanval op Medina te plegen. Een ander aspect is dat zij Medina wilde aanvallen. Haar naam was Sajjah bint Harith. En haar geboortetitel was Sadr. Zij was een waarzegster van Arabië en behoorde tot de enkele aanspraakmakers op het profeetschap en opstandige stamhoofden, die kort voor of tijdens de golf van afvalligheid die in Arabië ontstond, waren verschenen. Sajjah behoorde tot de stam van Banu Tamim. De afstamming van haar moeder was verbonden met de stam van Banu Taghlib, waarvan de meesten christen waren. Sajjah was ook een christen en vanwege haar christelijke stam en familie
was zij een behoorlijk geleerde christelijke dame. Ze kwam met haar volgelingen uit Irak en wenste een aanval op Medina te ondernemen. Volgens sommige historici kwam Sajjah Arabië binnen in het kader van een plan van de Perzen om de omstandigheden te onderzoeken en de afnemende macht van de Iraanse regering enige steun te verlenen. Niettemin, onder invloed van deze factoren, trok Sajjah het Arabisch schiereiland binnen. Het was voor haar vanzelfsprekend om eerst naar haar stam van Banu Tamim te gaan. Een partij was bereid de zakat te betalen en de khalifa van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam te gehoorzamen. Echter, een andere partij was tegen hen. Er was een derde partij die niet zeker wist wat te doen. Niettemin werd deze oneenigheid zo hevig dat de mensen van Banu Tamim begonnen te redetwisten, te vechten en elkaar te doden. Intussen hoorden deze stammen van de komst van Sajjah en kwamen zij te weten dat Sajjah van plan was Medina te bereiken en de legers van Abu Bakr te bevechten. Daarop werd hun geschil nog heviger. Sajjah rukte op met de bedoeling om plotseling Banu Tamim te benaderen met haar enorme leger, om haar aanspraak op het profeetschap aan te kondigen en hen uit te nodigen haar te volgen. Zij geloofde dat de gehele stam zich unaniem bij haar zou aansluiten en dus in navolging van Oyanna zouden ook de Banu Tamim ten opzichte van haar gaan zeggen dat de profeet van Banu Yarbu groter is dan de profeet van de Quraysh sallallahu alaihi wasallam, aangezien Mohammed sallallahu alaihi wasallam is heen gegaan, maar Sajjah nog in leven is. Hierna zou zij naar Medina marcheren samen met Banu Tamim. Dit was haar plan, om vervolgens Medina te veroveren na te hebben gevochten met het leger van Hazrat Abu Bakr. Als het ware kwamen Sajjah en Malik bin Nuwaira ook met elkaar in contact. Toen Sajjah en haar leger de grenzen van Banu Yarbu bereikten, stopte zij daar. Riep het stamhoofd van de stam Malik bin Nuwaira en nodigde hem uit om vrede te sluiten en haar stam te vergezellen om Medina aan te vallen. Malik aanvaardde haar verzoek om vrede te sluiten, maar hij stelde haar voor om af te zien van een aanval op Medina en zei, alvorens naar Medina te gaan en een aanval te doen op de legers van Hazrat Abu Bakr, zou het beter zijn om de oppositie van binnen uw stam te verwijderen. Sajjah vond deze suggestie goed en zei, zoals u wilt. Ik ben slechts een vrouw van Banu Yarbu en zal doen wat u zegt. Behalve Malik nodigde Sajjah ook de andere stamhoofden van Banu Tamim uit om vrede te sluiten. Echter, alleen Waqi accepteerde deze uitnodiging. Daarop viel Sajjah samen met Malik, Waqi en haar leger de andere stamhoofden aan. Er brak een hevige strijd uit, waarbij aan beide zijden een groot aantal mannen sneuvelde en de mensen van dezelfde stam elkaar gevangen namen. Maar korte tijd later voelden Malik en Waqi dat zij een grote fout hadden begaan door deze dame te volgen. Daarop sloten zij vrede met de andere stamhoofden en gaven elkaars gevangenen terug. Als gevolg hiervan kwam er vrede onder de Banu Tamim. Toen Sajjah zich realiseerde dat het moeilijk voor haar was geworden om haar doel te bereiken, pakte zij haar bezittingen, verliet Banu Tamim en ging op weg naar Medina. Toen zij het dorp Nebah bereikte, streed zij met Aus bin Khuzama. Sajjah verloor de strijd en Aus bin Khuzama stond haar toe terug te keren op voorwaarde
dat zij zou beloven niet op te rukken naar Medina. Na dit voorval verzamelden de leiders van het leger van de Ahl al-Jazira zich op één plaats en zij zeiden tegen Sajjah: welke instructies geeft u ons nu? Malik en Waqi hebben zich met hun volk verzoend. Zij zijn niet bereid ons te helpen, noch staan zij ons toe door hun gebied te trekken. Wij hebben een verbond met hen gesloten en nu is onze weg naar Medina versperd. Zeg ons wat wij nu moeten doen. Sajjah antwoordde: als de weg naar Medina geblokkeerd is, dan is er niets om ons zorgen over te maken. Gaat in plaats daarvan naar Yamama. Zij zeiden: de grootsheid en glorie van het volk van Yamama is groter dan de onze en de macht van Moselma is reeds immens toegenomen. In een andere overlevering wordt vermeld dat toen de leiders van haar leger Sajjah vroegen naar verdere acties, zij antwoordde: Alaykum bil Yamama, dufu dafif al-hamama, fa innaha ghazwatun sarama, la yalhaqukum ba'da malama. Ga naar Yamama en bespring hen met de vlugheid van een duif. Daar zal een geweldige strijd volgen, waarna jullie geen spijt meer zullen hebben. Na het horen van deze rijmende coupletten geloofde haar leger dat haar als een profeet beschouwde, dat het aan haar was geopenbaard. Zij meenden dat er voor hen geen andere mogelijkheid was dan haar bevel te volgen. Dat wil zeggen dat zij haar instructies opvolgden. Nadat Sajjah met haar leger Yamama had bereikt, werd Moselma zeer bezorgd. Hij voelde dat als hij verwikkeld zou raken in een gevecht met het leger van Sajjah, zijn macht zou afnemen, het moslimleger hen zou wegvagen en de naburige stammen zouden weigeren om hun gehoorzaamheid aan hem te beloven. Met dit voor ogen trachtte hij vrede te sluiten met Sajjah. Eerst zond hij geschenken, daarna liet hij weten dat hij haar wenste te ontmoeten, waarop zij Moselma toegang verleende. Moselma ging naar haar toe met 40 mannen van de Banu Hanifa-stam en sprak met haar onder 4 ogen. Tijdens dit gesprek droeg Moselma een poëtisch proza voor aan Sajjah, dat grote indruk op haar maakte. In antwoord hierop droeg Sajjah ook enkele soortgelijke coupletten voor. Om volledige controle over Sajjah te krijgen en harmonie tussen hen te bewerkstelligen, stelde Moselma voor om hun profeten te verenigen en de banden van het huwelijk te binden, getrouwd te zijn. Sajjah aanvaardde dit voorstel en keerde met Moselma naar zijn kamp terug. Nadat zij daar 3 dagen was gebleven, keerde zij naar haar leger terug en besprak met haar metgezellen dat zij Moselma in het gelijk had gesteld en dat zij daarom met hem trouwde. De mensen vroegen of zij een bruidsschat had vastgesteld, waarop zij ontkennend antwoordde. Zij raadden haar toen aan terug te keren, nadat zij de bruidsschat geregeld had, want het zou zo'n figuur niet betamen zonder bruidsschat getrouwd te zijn. Zij keerde daarop naar Moselma terug en deelde hem het doel van haar bezoek mede. Voor haar bestwil verminderde Moselma het Fajr en Isha-gebed. Met andere woorden, hij verwijderde en schafte de Fajr en Isha-gebeden af. Met betrekking tot de bruidschap werd geregeld dat de helft van de inkomsten uit de landerijen van Yamama naar Sajjah zou worden gestuurd. Sajjah eiste dat de helft van de inkomsten voor het volgende jaar vooruit zou worden betaald. Moselma gaf haar het bedrag voor een half jaar dat zij naar Jazira terugbracht. Zij hield enkele van haar mannen in Banu Hanifa om het bedrag voor de resterende helft van het jaar te verwerven. Zoals de gewoonte was, bleef Sajjah in Banu Taghlib. Later kreeg zij berouw en er staat ook opgetekend dat zij de islam aanvaardde. Volgens sommigen aanvaardde zij de islam tijdens het kalifaat van Hazrat Umar, totdat Hazrat Amir Muawiyah haar met haar stam tijdens het jaar van de droogte naar Banu Tamim stuurde, waar zij woonde, totdat zij in de staat van het geloof stierf. Hazrat Abu Bakr beval Hazrat Khalid bin Walid dat hij, nadat hij met Toleha Asadi had afgerekend,
de strijd aan moest gaan met Malik bin Nuwaira, die in Bota verbleef. Toen Hazrat Khalid bin Walid Bota bereikte, zag hij daar niemand. Hij ontdekte echter dat toen Malik enige aarzeling toonde in zijn zaken, hij al zijn landgenoten stuurde om voor hun eigendommen te zorgen en hen verbood zich te verzamelen. Hij begreep dat het te moeilijk zou zijn geweest om hen te bestrijden. Hij was al gescheiden van zijn vrouw. Misschien was dit ook een reden. In ieder geval stuurde Hazrat Khalid bin Walid bataljons uit naar verschillende plaatsen, met de opdracht om eerst een uitnodiging tot de islam te geven waar zij ook kwamen. Als iemand niet inging, moest hij gevangen genomen worden. En als iemand vocht, moest hij gedood worden. Onder deze bataljons was er één die Malik bin Nuwaira gevangen nam, samen met een paar mensen van de Banu Salba bin Yarbu-stam, namelijk Asim, Uwaid, Areen en Jafar, en zij werden naar Hazrat Khalid bin Walid gebracht. Een van deze bataljons, onder wie Hazrat Abu Qatada, had een meningsverschil onder elkaar. Volgens een verhaal van de vader van Urwa, dat bij deze gelegenheid, nadat de missie was voltooid, de mensen getuigden dat toen zij de azaan en iqama hadden gezegd en het gebed hadden aangeboden, de mensen hetzelfde deden, maar sommige anderen getuigden dat zoiets niet was gebeurd. Hazrat Abu Qatada bevestigde dat zij de azaan en iqama afriepen en het gebed aanboden. Als gevolg van dit conflict en de getuigenissen zette Hazrat Khalid bin Walid deze mensen gevangen. We vinden twee verschillende vertellingen over hoe Malik bin Nuwaira werd gedood. Volgens het ene verhaal was de kou die nacht zo hevig dat niets het kon verdragen. Toen de kou verder toenam, gaf Hazrat Khalid bin Walid instructies aan een publieke omroeper, die zei: Adfeu asrakum, houd uw gevangenen warm. Met andere woorden, zorg ervoor dat ze beschermd worden tegen de kou. Dit gezegde had echter een andere betekenis bij de Banu Kinana. En de uitdrukking zou hebben betekend hen te doden. De soldaten moeten deze uitdrukking hebben opgevat volgens hun plaatselijke gebruik, alsof zij de opdracht hadden gekregen de gevangenen te doden, en daarom doden zij hen allen. Hazrat Zirar bin Azwar doodde Malik bin Nuwaira. Volgens een andere vertelling was het Abd bin Azwar Asadi die hem doodde. Echter, Qalbi verklaart dat het inderdaad Zirar bin Azwar was die Malik bin Nuwaira doodde. Toen het nieuws van deze onrust Hazrat Khalid bin Walid bereikte, verliet hij zijn tent. Maar tegen die tijd hadden de soldaten zich al ontdaan van alle gevangenen. Dus wat kon er anders gedaan worden? Hij zei: wat Allah wil dat er gebeurt, gebeurt ook. In een ander verslag wordt vermeld dat Hazrat Khalid bin Walid Malik bin Nuwaira bij zich riep. Hij waarschuwde hem tegen het aan de kant staan van Saja en het verhinderen van het geven van zakat en zei tegen hem: weet jij niet dat zakat gelijk is aan het gebed? Dat wil zeggen dat de geboden voor beiden gelijk zijn, maar toch weigerde jij zakat te geven. Malik antwoordde: jouw metgezel was van deze gedachte. In plaats van te zeggen dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam deze gedachte had, zei hij metgezel of vriend. Hazrat Khalid bin Walid vroeg toen: is hij alleen onze metgezel en niet de uwe? En hij zei tegen Zirar dat hij zijn nek moest afsnijden, en zo werd hij onthoofd. Dit is één verhaal met betrekking tot zijn dood. Volgens de overlevering van Tawarikh sprak Hazrat Abu Qatada met Hazrat Khalid bin Walid over deze zaak, en zij hadden een meningsverschil. Als gevolg van zijn oneenigheid met Hazrat Khalid bin Walid verliet Hazrat Abu Qatada het leger en ging naar Hazrat Abu Bakr. Hij beschuldigde Hazrat Khalid bin Walid ervan dat hij Malik bin Nuwaira had laten doden, terwijl hij een moslim was en daarna met zijn vrouw was getrouwd. En zo'n huwelijk tijdens oorlogsvoering werd niet correct geacht onder de Arabieren. Hazrat Umar steunde ook sterk de mening van Hazrat Abu Qatada. Hazrat Abu Bakr uitte zeer zijn ongenoegen dat Hazrat Abu Qatada het leger van Hazrat Khalid bin Walid, de bevelhebber van het leger, had verlaten zonder zijn toestemming om naar Medina te gaan.
Dus beval hij hem om terug te keren naar Hazrat Khalid bin Walid. Vandaar, Hazrat Abu Qatada keerde terug naar Hazrat Khalid bin Walid. Verdere details hiervan worden vermeld in Tarikh al-Tabari. Dat Hazrat Umar tegen Hazrat Abu Bakr zei: Hazrat Khalid bin Walid heeft het bloed van een moslim aan zijn handen. En zelfs als dat niet bewezen is, is er genoeg bewijs om hem gevangen te laten zetten. Malik werd inderdaad gedood, maar Hazrat Umar was zeer vasthoudend in deze zaak. Aangezien Hazrat Abu Bakr nooit zijn arbeiders en militaire bevelhebbers gevangen zette, zei hij: O Umar, zwijg in deze zaak. Khalid bin Walid heeft een fout gemaakt in de interpretatie, dus zeg niets meer over hem. Hazrat Abu Bakr gaf toen het bloedgeld voor Malik bin Nuwaira. Hazrat Abu Bakr schreef naar Hazrat Khalid bin Walid en beval hem terug te keren. Hij keerde daarom terug en deelde alle details met betrekking tot dit incident, waarna Hazrat Abu Bakr zijn verontschuldiging aanvaardde. Volgens een vertelling wordt het incident van Hazrat Khalid bin Walid, die in Medina aankwam, als volgt vermeld: dat Hazrat Khalid bin Walid na deze missie terugkeerde naar Medina en de Masjid Nabawi binnenging. Toen hij de moskee binnenging, zei Hazrat Umar dat hij een moslim had gedood en zijn vrouw had genomen. Hij verklaarde verder dat hij hem bij God zou stenigen tot de dood. Hazrat Khalid bin Walid had geen woord gezegd, omdat hij aannam dat Hazrat Abu Bakr dezelfde mening was toegedaan. Hij ging naar Hazrat Abu Bakr, legde het hele incident uit en verontschuldigde zich. Hazrat Abu Bakr aanvaardde zijn verontschuldiging. Nadat hij de gunst van Hazrat Abu Bakr had verkregen, stond hij op. Hazrat Umar zat in de moskee toen Hazrat Khalid bin Walid tegen hem zei: O zoon van Shimla, kom naar me toe. Wat is het dat u te zeggen hebt? Hazrat Umar begreep uit de manier waarop Hazrat Khalid bin Walid sprak dat Hazrat Abu Bakr tevreden met hem was. Hazrat Umar stond rustig op en keerde huiswaarts, zonder een woord te zeggen tegen Hazrat Khalid bin Walid. Volgens een ander verhaal kwam Mutammim bin Nuwaira, broer van Malik bin Nuwaira, naar Hazrat Abu Bakr en eiste het bloedgeld voor zijn broer en dat hun gevangenen werden vrijgelaten. Hazrat Abu Bakr accepteerde zijn verzoek om de gevangenen vrij te laten, liet zijn instructies noteren en betaalde het bloedgeld voor Malik. Hazrat Umar drong er sterk op aan dat Hazrat Khalid bin Walid zou worden ontslagen, verklarend dat zijn zwaard het bloed van onschuldige moslims heeft vergoten. Hazrat Abu Bakr antwoordde echter: O Umar, het is niet mogelijk dat ik dat zwaard terugplaats in zijn schede, die God de Almachtige uit zijn schede nam tegen de ongelovigen. Toen het bloedgeld was betaald, volgens de Sharia, was gerechtigheid gehandhaafd. Dus er was geen noodzaak voor verdere actie. Om deze reden verklaarde Hazrat Abu Bakr: nu is deze zaak gesloten. Met betrekking tot het verhaal van Malik bin Nuwaira en in reactie op de beschuldiging over zijn moord, heeft Hazrat Shah Abdul Aziz Dehelwi in zijn boek Tuhfa Ithna Ashariya geschreven dat in werkelijkheid mensen dit incident niet juist hebben geïnterpreteerd. Tenzij de juiste omstandigheden worden begrepen, is het zinloos om beschuldigingen te uiten. Details van dit incident zijn vermeld in betrouwbare geschiedenisboeken, waarin wordt vermeld dat toen Hazrat Khalid bin Walid de missie had voltooid betreffende de pretendent van het profeetschap, Tulaha bin Khuwailid Asadi, hij zijn aandacht richtte op de omgeving van Buta en militaire gezanten naar de buitenwijken stuurde. In overeenstemming met de leiding en de gewoonte van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, instrueerde hij hen dat als zij de azaan hoorden roepen, in welke natie, stam of gemeenschap zij ook aanvielen, zij zich dan moesten onthouden van het vechten en doden. Als de azaan niet wordt afgeroepen, dan moeten zij het als slagveld beschouwen en de volledige militaire operatie uitvoeren. Toevallig behoorde Hazrat Abu Qatada tot het bataljon dat Malik bin Nuwaira,
die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had aangesteld als leider van Botha en hem belastte met het verzamelen van aalmoezen uit de nabijgelegen gebieden, gevangen nam en hem naar Hazrat Khalid bin Walid bracht. Hazrat Abu Qatada getuigde dat hij de azaan hoorde, maar een persoon van het bataljon zei dat hij de azaan niet had gehoord. Echter, voorafgaand aan dit was het ondubbelzinnig bewezen door de betrouwbare bronnen in de naburige gebieden, dat na het horen van het nieuws van het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Malik bin Nuwaira en zijn familie groot feest vierden. Vrouwen brachten henna aan op hun handen, er werden trommels geslagen en zij uitten grote vreugden en jubel, omdat zij blij waren de moslims deze moeilijkheid te zien doorstaan. Bovendien bij een gelegenheid toen Malik bin Nuwaira de vragen van de mensen beantwoordde, gebruikte hij dergelijke taal om te verwijzen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die normaal gesproken gebruikt werd in gesprekken door de ongelovigen en afvalligen. Met andere woorden, hij zei: Qala rajulukum aw sahibukum, wat betekent dat een van jouw mannen of een van jouw vrienden zoiets en zo zei. Afgezien hiervan werd ook ontdekt dat toen hij hoorde over het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Malik bin Nuwaira rijkdom teruggaf die reeds was verzameld in zakat aan zijn volk, zeggende dat als gevolg van zijn overlijden zij nu bevrijd waren van de problemen die zij hadden te verduren. Onder deze omstandigheden en door de manier waarop hij had gesproken, werd Hazrat Khalid zeker van zijn afvalligheid en beval hem te doden. Toen het nieuws van dit incident Medina bereikte, werd Abu Qatada boos en ging naar de Dar al-Khilafa en legde de schuld bij Hazrat Khalid. Aanvankelijk dacht Hazrat Umar ook dat hij ten onrechte was gedood en dat vergelding dus geboden was. Echter, Hazrat Abu Bakr ontbood Hazrat Khalid voor een onderzoek van het incident, waardoor de realiteit van de omstandigheden en wat er gebeurde duidelijk werd. Daarom verklaarde hij hem onschuldig en nam geen disciplinaire maatregelen tegen hem en herstelde hem in zijn oorspronkelijke functie. Een andere auteur schrijft met betrekking tot de moord op Malik bin Nuwaira dat er veel verschillen zijn in de vertellingen over Malik bin Nuwaira. Er zijn verschillende meningen over de vraag of hij ten onrechte werd gedood of dat het gerechtvaardigd was. Wat leidde tot de uiteindelijke ondergang van Malik bin Nuwaira was zijn arrogantie en afvalligheid. Onwetendheid bleef in hem hangen. Anders zou hij niet zijn afgeweken in gehoorzaamheid aan de khalifa van de boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, en het offeren van zakat aan de staatskas. Hij schrijft: naar mijn inschatting verlangde deze persoon leiderschap en rang. Tegelijkertijd had hij problemen met sommige van de stamhoofden en familieleden van Banu Tamim, die gehoorzaamheid hadden beloofd aan het islamitisch kalifaat en hun contributie betaalden aan de islamitische regering. Hij had een probleem met degenen die gehoorzaam waren aan khilafat en zakat enzovoort aanboden. Zowel zijn woorden als zijn daden ondersteunen deze opvatting. Zijn afvalligheid, het steunen van sajah, het verdelen van de als zakat gegeven kamelen, de weigering om zakat te geven aan Abu Bakr en de weigering om acht te slaan op het advies van zijn verwanten en andere moslims tegen zijn rebellie en ongehoorzaamheid, bewezen allemaal zijn schuld. Dit toont duidelijk aan dat hij, wat de islam betreft, dichter bij ongeloof stond. Aan de ene kant noemde hij zichzelf een moslim, of wenste hij dat tenminste te zijn, terwijl hij aan de andere kant dicht bij het ongeloof was. Als er geen duidelijk bewijs tegen Malik bin Nuwaira was geweest, dan zou alleen al het feit dat hij stopte met het aanbieden van zakat genoeg zijn om hem schuldig te verklaren. Het is een bewezen zaak onder de ouden dat hij het offeren van zakat had geweigerd. Dit staat in Ibn Abdussalam's boek Tabaqat Fuhul al-Shu'ara. Het is een overeengekomen zaak dat Khalid met Malik sprak en hem van zijn standpunt probeerde af te brengen. Malik accepteerde het gebed door te zeggen dat hij het gebed kon aanbieden, maar weigerde het aanbieden van zakat. In het commentaar van Muslim zegt Imam Nawawi
met betrekking tot de afvalligen, dat er degenen waren die de zakat accepteerden en niet stopten met het offeren ervan, maar dat zij daarvan werden weerhouden door hun leiders. Er waren er die door wilden gaan met het geven van zakat, omdat ook dit verplicht is, samen met het gebed, maar hun leiders weerhielden hen ervan, door hun handen tegen te houden, net als de Bani Yarbu. Zij verzamelden hun collectieve zakat en waren van plan om het naar Hazrat Abu Bakr te sturen, maar Malik bin Nuwaira hield hen tegen en verdeelde de zakat onder de mensen. Hazrat Abu Bakr deed een grondig onderzoek naar de zaak van Malik bin Nuwaira en concludeerde dat Khalid bin Walid niet schuldig is voor de moord op Malik bin Nuwaira. Hazrat Abu Bakr was meer op de hoogte van de situatie dan anderen en had diep inzicht in de zaak omdat hij de khalifa was en al het nieuws aan hem werd overgebracht. Samen met dit was zijn geloof sterker dan alle anderen. Hazrat Abu Bakr volgde het voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de omgang met Hazrat Khalid bin Walid, omdat de verantwoordelijkheid die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan Hazrat Khalid had gegeven, nooit van hem werd weggenomen. Hoewel hij sommige dingen kan hebben begaan waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet blij mee was. Zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn rechtvaardiging accepteren en de mensen vertellen Hazrat Khalid niet te verontrusten, omdat hij een zwaard is onder de zwaarden van Allah de Almachtige, die hij heeft aangesteld tegen de ongelovigen. Er is een andere aantijging die in dezelfde context wordt gemaakt, dat Hazrat Khalid trouwde met de dochter van Tamim Minhal. De beschuldiging tegen Hazrat Khalid bin Walid is dat hij trouwde met Laila bint Minhal tijdens een veldslag, voordat zij in staat was om haar wachttijd te voltooien. De details van dit huwelijk zijn vermeld in Tariq al-Tabri in de volgende woorden. Hazrat Khalid trouwde met de dochter van Tamim Minhal en liet haar vrij om haar wachttijd te voltooien. Omdat de Arabieren neerkeken op het aangaan van relaties met vrouwen tijdens een oorlog en degenen die dit deden werden berispt. Allama ibn Kathir schrijft, Hazrat Khalid trouwde met haar, met andere woorden Laila bint Minhal, pas nadat het toegestaan werd om dit te doen. Allama ibn Khaliqan schrijft, Tamim voltooide haar wachtperiode van 3 maanden en daarna stuurde Hazrat Khalid een huwelijksaanzoek naar haar dat zij accepteerde. In een weerlegging van deze beschuldiging schrijft Hazrat Shah Abdul Aziz Dehelwi, deze hele zaak is verzonnen, omdat er geen verslag van is in enig betrouwbaar en gecertificeerd boek. Verhalen over deze zaak zijn te vinden in enkele onbetrouwbare bronnen, maar naast deze verhalen is ook het antwoord op de beschuldiging opgetekend. Er wordt opgetekend dat Malik bin Nuwaira enige tijd daarvoor van die vrouw was gescheiden. Er wordt beweerd dat zij de vrouw was van Malik bin Nuwaira en Hazrat Khalid doodde hem en trouwde zijn vrouw onmiddellijk daarna. En de ware bedoeling van het doden van hem was omdat hij zijn vrouw wenste te trouwen. Desalniettemin heeft hij verklaard dat Malik bin Nuwaira een tijdje daarvoor van die vrouw was gescheiden en vanwege de onwetendheid die toen bestond, haar nodeloos in zijn huis had gehouden. Het was om een einde te maken aan deze barbaarse traditie dat het volgende vers van de Heilige Koran werd geopenbaard. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ. Dat wil zeggen, wanneer jij van de vrouw scheidt en haar wachttijd verstrijkt, houd haar dan niet tegen en beperkt haar niet. In dit geval was de wachttijd van deze vrouw reeds lang verstreken en was het haar geoorloofd te huwen. Haar echtgenoot was van haar gescheiden en had haar slechts in zijn huis laten wonen. Met betrekking tot het huwelijk van Hazrat Khalid schrijft een andere auteur, de naam van Tamim was voorheen Laila bint Sinan Minhal. Zij was de vrouw van Malik bin Nuwaira. Een groot conflict is ontstaan en vele debatten hebben plaatsgevonden als gevolg van het huwelijk van Hazrat Khalid met haar. In het kort, sommige mensen uiten een valse beschuldiging tegen Khalid door te beweren dat hij verliefd was geworden op de schoonheid en elegantie van Tamim en verliefd op haar was geworden. Daarom kon hij niet wachten toen zij als gevangene bij hem kwam en trouwde met haar. Daarom beweren zij dat dit geen huwelijk was, maar in feite overspel. God verhoede.
Het is echter een feit dat deze bewering volledig verzonnen is en dat er geen enkele waarheid in schuilt en dat zij niet als authentiek kan worden beschouwd. De historische bronnen maken hier in de verste verte geen gewag van en er is geen enkel bewijsstuk dat dit kan aantonen. Dat wil zeggen, er is geen enkele vertelling of bron. Allama Mawardi verklaart dat Khalid Malik bin Nuwaira doodde omdat hij de zakat had gestopt, waardoor de doodstraf wettig was geworden. Bovendien was zijn nikah met Tamim ongeldig geworden en er is een gebod van de sharia met betrekking tot de vrouwen van de afvalligen, dat wanneer zij het slagveld betreden, zij gevangen worden genomen en niet gedood. Imam Sarghasi heeft hier ook naar verwijst. Toen Tamim als gevangene kwam, koos Khalid ervoor om met haar te trouwen. En pas toen het voor hem toegestaan was, ging hij een huwelijksrelatie met haar aan. Verder verklaarde Sheikh Ahmed dat Khalid Tamim en haar zoon als krijgsgevangenen nam. En voor zulke vrouwen geldt de voorschreven periode van iddat niet. Indien zij zwanger is, dan is het verboden voor haar meester, tot zij bevallen is, zich in haar nabijheid te begeven. Als zij niet zwanger is, dan hoeft hij slechts te wachten tot haar menstruatiecyclus. Dit is geoorloofd en toegestaan, en niemand kan iemand dit tegenwerpen of er enig verwijt op maken. De tegenstanders van Khalid maakten echter gebruik van deze situatie en beweerden valselijk dat Malik bin Nuwaira een moslim was en dat Khalid hem had laten doden om zijn vrouw te nemen. Aldus werd een beschuldiging geuit tegen Hazrat Khalid, dat hij door zijn huwelijk tegen de tradities en de gebruiken van de Arabieren ging. Uqad stelt dat Khalid Malik bin Nuwaira doodde en zijn vrouw huwde, terwijl hij nog op het slagveld was. Wat tegen de tradities was in het tijdperk van Jahiliya en de Arabieren en ook tegen de islam en de gebruiken van de moslims en de islamitische sharia. Deze uitspraak van Uqad is volstrekt onwaar. Voor de islam waren er vele gelegenheden waarbij de Arabieren, na het verslaan van de tegenstanders in de oorlog, hun vrouwen huwden en zij waren hier zeer trots op. In verband hiermee heeft Dr. Ali Muhammad Salabi dit incident ook verteld en verklaart dat Hazrat Khalid in overeenstemming met de sharia rechtmatig handelde. Deze handeling van hem wordt ook bewezen door degene die nog verhevener was dan hij. Als Khalid beschuldigd wordt van het trouwen met iemand terwijl de strijd nog gaande was, of onmiddellijk daarna, dan trouwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook met Juwariya bint Harith onmiddellijk na de slag van Al-Murasiya. En zij bleek een grote bron van zegen te zijn voor haar volk. Door dit huwelijk werden 100 mannen uit haar stam vrijgelaten, omdat zij nu relaties had met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door zijn huwelijk. Een andere zegenrijke uitwerking van dit huwelijk was dat haar vader, Harith bin Zirar, een moslim werd. Evenzo trouwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onmiddellijk na de slag bij Khaybar met Safiya bint Akhtab. Dus, als we het voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor ons hebben, dan is er geen sprake van enige kritiek of beschuldiging tegen Hazrat Khalid bin Walid. De reden waarom ik deze details heb vermeld is omdat zelfs vandaag de dag bepaalde mensen die weinig kennis hebben, de vraag opwerpen en in feite een beschuldiging uiten tegen Hazrat Abu Bakr, in de zin dat Hazrat Umar gelijk had en dat, God verhoede, Hazrat Abu Bakr niet met rechtvaardigheid handelde en Hazrat Khalid bin Walid ten onrechte steunde. Echter, Hazrat Abu Bakr nam deze beslissing na alle details te hebben beoordeeld en ontsloeg Hazrat Khalid van elke blaam. Met betrekking tot Hazrat Khalid die op weg ging naar Yamama, wordt verklaard dat Hazrat Abu Bakr Hazrat Khalid bin Walid had bevolen dat zodra hij de stammen van Asad en Ghatfan en ook Malik bin Nuwaira enzovoort had gezien, hij benadrukte dat hij op weg moest gaan naar Yamama. Sharik bin Abda Fazari verhaalt: ik behoorde tot degenen die deelnamen aan de slag bij Bozagha. Ik kwam bij Hazrat Abu Bakr en hij droeg mij op om mij bij Hazrat Khalid bin Walid te voegen.
Bij mij was een brief gericht aan Hazrat Khalid. In de brief stond geschreven: ik ontving uw brief via uw boodschapper, waarin u sprak over de overwinning die u behaalde door Allah's steun en hulp bij Buzagha. En u vermeldde ook uw omgang met de stammen van Asad en Ghadfan. U schreef dat u nu op weg was naar Yamama. Ik raad u aan Allah te vrezen, degene die geen deelgenoot heeft, en vriendelijkheid te betonen aan de moslims die met u zijn. U moet met hen omgaan als een vader. O Khalid, pas op voor verwaandheid en de arrogantie van de Banu Mughira. Ik heb de verklaring over u van degene niet aanvaard, wiens verklaring ik nooit afwijs. Daarom, wanneer u zich opstelt tegen de Banu Hanifa, wees dan op uw hoede. Bedenk dat jullie tot op heden geen vijand als de Banu Hanifa hebben ontmoet. Zij zijn allen tegen jullie en hun land is uitgestrekt. Daarom, wanneer u daaraan komt, moet u zelf het bevel over het leger voeren. Stel iemand aan als bevelhebber van de rechter- en linkerflank en ook een bevelhebber van de cavalerie. Vraag te alle tijden raad aan de Muhajirin en Ansar metgezellen die met u zijn en erken en eer hun status. Wanneer de vijand gereed is en zich in rijen op het slagveld opstelt. Een pijl voor een pijl, een speer voor een speer en een zwaard voor een zwaard. Neem de gevangenen met gebruik van het zwaard en dood de vijand en doet hem vrezen en wanhopen. Verbrand hem. Wees gewaarschuwd, wees niet ongehoorzaam aan mij, vrede zij met u. Toen deze brief Hazrat Khalid bereikte, las hij hem en zei toen: wij horen en wij zullen aan elk bevel gehoorzamen. Hazrat Khalid bereidde de moslims samen met zich voor en ging op weg om de Banu Hanifa, dat wil zeggen Musalma of de stam die Musalma leidde, te bevechten. Ansar bin Sabit bin Qais bin Shammas werd aangesteld als de bevelhebber van de Ansar. Wie van de afvalligen zij onderweg tegenkwamen, werden streng gestraft. Tegelijkertijd zond Hazrat Abu Bakr een formidabel leger, uitgerust met de beste wapens, om de achterkant van Hazrat Khalids leger te beschermen, zodat niemand Hazrat Khalids leger vanuit de achterkant kon aanvallen. Op de weg naar Yamama kwam Hazrat Khalid vele Bedouinenstammen tegen die afvallig waren geworden. Hij vocht tegen hen en bracht hen terug in de kudde van de islam. Onderweg kwam hij ook het verspreide leger van Sajjad tegen en rekende met hen af. Dat wil zeggen, hij doodde en bestrafte hen. Daarna zette hij een aanval in op Yamama. De bijzonderheden van de slag bij Yamama zullen in de toekomst worden vermeld, als God het wil. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر